Hallo, wij zijn gevraagd als adviesvanger om bij de scholieren in Nederland informatie in te winnen over hoe ons onderwijs in de toekomst eruit zou moeten zien. En dat wilden wij wel doen, maar onder één voorwaarde. Dat we het zelf aan onze staatssecretaris mochten presenteren. En dat gaan we nu doen. So, here we go! Here we go! Wij gaan nu proberen het gebouw binnen te komen, het OC binnen. Lezen. Ja, dat is wel beter. Want dat andere was zeg maar... Maar dat is echt. De presentatie van zo direct die ze zo gaan geven voor de staatssecretaris aan het voorbereiden zijn. Nou, het ziet er allemaal heel erg professioneel en leuk uit. En het is heel erg leuk om deze ervaring mee te maken. Want ik bedoel, ik ben eigenlijk gewoon maar leerling en nu sta ik hier. Goedemorgen allemaal, fijn dat jullie allemaal aanwezig kunnen zijn. Speciaal welkom voor de leden van het platform. Er zijn in totaal meer dan 1500 scholieren gehoord. Ontzettend veel, maar we hadden ook 20 adviesvangers. En samen hadden we één missie en dat was het horen van de Nederlandse scholier over het onderwijs over 15 jaar. Nou, naast alle lol hebben we ook heel veel resultaten binnengehaald. Allereerste over meer keuzevrijheid. Nou, veel leerlingen willen meer vrijheid op school en voornamelijk in keuzes maken. Ten eerste op het gebied van vakken, dat ze eigenlijk bijvoorbeeld een lijst krijgen van 10 talen en nou, kies er 3. En ook op het gebied van profielen. Veel leerlingen zeggen, nou, haal dat weg, geef ons een lijst, laat ons zelf vakken kiezen, zodat we echt een persoonlijk profiel hebben. Daarom staat hij op 1, omdat we dat echt heel veel terug horen. Als tweede kernadvies ook persoonsvorming, zoals vaardigheden, hoe voer je een gesprek. En leerlingen willen daar echt beter in worden en ze willen graag dat de school hun daarbij helpt. De globalisering staat op 3, voornamelijk omdat de scholieren in Nederland het belangrijk vinden dat er meer aandacht komt voor de rest van de wereld. Als vierde kernadvies maatwerk. Veel leerlingen vinden het prettig als hun werk wordt geleverd op hun eigen niveau. En daar kunnen die digitale middelen in helpen. Op 5 staat vaardigheden om zelfstandig goed geïntegreerde burger te worden in onze samenleving. En als laatste kernadvies de maatschappelijke toerusting. Hoe sta je zelf in het leven met je normen en waarden? Hoe ga je met anderen om? Hoe laat je dat zien? Ik denk dat dit best wel een helder verhaal was. Maar ik vraag me nu een beetje af, onder andere naar de staatssecretaris, maar ook aan Jan, naar jou. Wat vinden jullie hier nou van dit advies? Het beste advies vind ik al, krijg je altijd gewoon van leerlingen zelf. Dus dit vind ik misschien wel een van de belangrijkste dingen die jullie mee kunnen nemen. Ja, want formeel gaan Jan en Paul en Ingrid en de mensen van het platform straks een advies geven. En dan in december moet ik er formeel ook al wat van vinden. Maar ik vind dit al wel heel erg leuk, kan ik je verklappen. Wat het tipje van de sluier betreft, ja, wordt dat een beetje duidelijk. Dat een aantal onderdelen hiervan, dat we die eigenlijk niet alleen een plaats hebben gegeven, maar ook een heel prominente plaats hebben gegeven. En dat zegt ook iets over ja, hoe belangrijk we het vinden, wat leerlingen daarvan van vinden en wat jullie daaruit gehaald hebben. Heel verrassend. Adviesvanger zijn was niet makkelijk. Je moest thuis dingen voorbereiden, je moest goed met een klas om leren gaan. En daarom denk ik dat het ook wel heel erg terecht is dat alle adviesvangers een certificaat krijgen. Dat jullie toch wel iets hebben gedaan wat wel bijzonder is, wat niet iedereen doet. En ik hoop dat u die wil uitreiken. Ja, dat is me even veel. En Julie? Julia? Wel? Hartstikke goed straal. Wil je goed voor deze kijken? 3, 2, 1. Maar dat is dan. Ga je een foto nemen mee? Dit is voor de vlog. Voor de vlog is het.